Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolop. We gaan vandaag een energiehealing voor je doen. We gaan eens even kijken wat de energie is. We beginnen dit keer met het lichtzienersdek. Dat is van dit dek. Energie-universum. Wat is de energie op dit moment? En we hebben de koningin van de bekers. De manifesterende kaart. We hebben de 10 van munten. We hebben de 3 van staven. We hebben de keizer. We hebben de ace van munten. En de keizerin. Wauw, wat een sterke energie wat hier naar boven komt. We hebben de keizer en de keizerin. Het manifesteren. De 10 van munten. 10 van munten is overvloed, harmonie. Je ziet hier een hele familie in volle blijdschap. Hele succesvolle energie. Hele succesvolle energie die op ons heen hangt. In geld gezien is dit top. Dan komt echt alles naar je toe. Want je hebt ook die Ace of Pentacles. Een hele vruchtbare nieuwe weg. Je ziet hier een zaadje. Die heeft worteltjes gekregen. Een hele vruchtbare weg. En de keizerin, heel veel vernieuwing. En je staat voor je nieuwe toekomst. Hier zie je deze vrouw hier staan. Ze staat bij de zee met haar surfplank en ze gaat het doen. Een hele succesvol. Ze zit te wachten op die golf. Die golf om te gaan doen. Hele succesvolle energie. Ik sla de kaart voor de 10 van munten-universum. En dat doen we even, of de koningin van de bekers. En dat doen we even met de nalatenschap van Taras van Goli. Voor de koningin van de bekers, het manifesteren in die pure liefde. En je hebt de 2 van zwaarden en de dwaas. Wauw. En je staat voor een nieuwe keuze, een blindelingse keuze. Hele mooie energie. De 2 van zwaarden. Je ziet de 2 van zwaarden hier afgebeeld. Deze vrouw die is geblinddoekt. Ze is gebonden. Je moet een keuze maken. Een blindelingse keuze. Dus heel goed luisteren naar intuïtie. Want je hebt de dwaas. Je staat voor een nieuw begin in je leven. Je ziet hier de dwaas, die zweeft hier boven de aarde. Dat wil zeggen, je ziet alles van bovenaf. Je hebt met alles voorkennis in de situatie. En je gaat opnieuw al die sterrenbeelden door. Hè? Hij staat ook op de zandloper. En de zandloper is helemaal vol. Het is een nieuwe weg die je bewandelt. En hij heeft een hondje bij zich. Dus je gaat samen met je innerlijk zelf een nieuwe weg bewandelen in je leven. Hele mooie energie. Je moet er een blindelingse keuze over maken. Want je staat voor dat grote succes. De 10 of Pentacles. Het is allemaal succes wat er om je heen hangt. En in de laatste reading komt dat ook continu naar voren. Dat nieuwe succes, dat nieuwe leven wat je begint. Ik sla de kaart voor de 10 van munten-universum en de dwaas. Dat nieuwe begin in je leven. En je hebt de 8 van munt. Het is echt zo'n mooie kaart. Je ziet hier een man en die is heel hard aan het werk. Hij is allemaal dingen aan het doornemen. Hij is succes aan het creëren in zijn leven. Hele mooie energie. Hij is bezig nieuwe energieën de wereld in te brengen. Heel hard aan het werk zijn om iets voor elkaar te krijgen. En je hebt die voor die nieuwe toekomst staan. Hè? Wachten op die golf. Die golf, die je wil. En je hebt de 9 van zwaarden. De schildknaap van de staven.
Je staat voor die nieuwe toekomst en je hebt de 9 van zwaarden. En de 9 van zwaarden is ergens wakker van liggen. En misschien ben je te veel in je hoofd bezig met die nieuwe toekomst. Want je staat helemaal aan het begin. Hè? Want je hebt dus de schildknaap van de staaf. Dus een nieuwe weg in je leven. En je staat helemaal aan het begin. En je maakt je zorgen over dat nieuwe begin. Van gaat het allemaal wel goed komen? Heb ik wel de juiste stappen gemaakt? Maar je hebt heel hard gewerkt aan die nieuwe toekomst. Aan dat grote succes. Want je staat in de kracht van een keizer. En een keizer is iemand die alles kan, die alles tot zijn beschikking heeft om iets geweldigs te maken in zijn leven. Dus je gaat heel succesvol worden. Wat je nu gaat doen. Je hoeft nergens bang voor te zijn. En je hebt hier de ridder van de bekers. En je staat dus in de kracht van de ridder van de bekers. En de ridder van de bekers is iemand die alle liefde aan zichzelf heeft gegeven. Dat is zo belangrijk. Dat je eerst alle liefde in jezelf stopt. Als jij alle liefde in jezelf stopt, dan word je de sterkste man ter wereld. Of de sterkste vrouw ter wereld. Dan kom je in de kracht te staan van de keizer. Dat is iemand die laat zich niet meer beïnvloeden door niemand meer. Want je staat in die pure kracht, in die pure liefde voor jezelf. En als je in die pure liefde staat, dan kan je het ook gaan geven aan andere mensen. En je hebt hier de ridder van de munt. En dat is een hele succesvolle ridder. Alles is groen in deze kaart. Die paden zijn aan het stijgen. Dus je wil heel graag. Je staat in die volle liefde. Maar je doet alles heel zorgvuldig. Je bekijkt alles van links, van rechts, van boven, van onder. Elke stap die je maakt op dit moment is een hele overwogen stap in je leven. Moet je alles van tevoren hebben bekeken. Je hebt heel goed geluisterd naar je intuïtie. Want je staat in dat grote succes. Je hebt een zaadje geplant in deze wereld. In die pure liefde. En dat heeft worteltjes gekregen. Dus je bent aan het groeien. Je bent groter aan het worden. En je bent succesvoller aan het worden. Want je hebt hier de oostkaart. Het is tijd om die oost te gaan binnenhalen. Hè? Van die zaadjes die je in het verleden hebt geplant. Want je hebt hier de ridder van de staven, een hele vurige energie. Je staat dus in vuur en vlam voor die nieuwe toekomst. En je hebt de wereld. Je begint met de dwaas en je hebt hier nu de wereld. En het is tijd om die oost binnen te gaan halen van alles wat je gezaaid hebt in het verleden. En je staat in vuur en vlam. En dit is de ridder die, de ridder die stilstaat op het kruispunt. Dit is de ridder die in vuur en vlam doorgaat. Die springt over alles heen. Die is een hele vurige ridder. En het is tijd om die oost binnen te gaan halen. Want je bent klaar met een hele cyclus in je leven. Hele mooie energie. Je bent al die sterrenbeelden doorgegaan. Je staat op de zandloper en nu is de zandloper leeg. Je hebt het volbracht. In die volle liefde, want je staat hier in de kracht van de keizerin. Allemaal vernieuwing. Er komt allemaal vernieuwing in je leven. En je haalt die oost binnen. Die grote oost voor jezelf. We gaan de kaart voor de keizerin in het westen. Voor die nieuwe wereld. Je ziet daar de keizerin en haar buik is de wereld. De wereld is nieuw aan het worden. In de vorige reading kwam het heel duidelijk naar voren. De nieuwe wereld komt eraan. We gaan de kaart van de keizerin nu verder. En je hebt de 8 van staven, een hele snelle energie. Kwam ook deze week al heel duidelijk naar voren, de 8 van staven. Heel veel snelheid dat er op dit moment is. En het is tijd om feest te vieren. En je hebt nog een keer de keizerin en de 3 van zwaarden. Je hebt een hele grote overwinning behaald in je leven. Je hebt iets opgeruimd in jezelf. Je staat dubbel in de kracht van de keizerin. Allemaal vernieuwing wat er in de wereld komt. Het is tijd om feest te vieren. Je gaat heel erg snel en je laat het verleden nou achter je. Je ziet hier dat die vrouw hier staan. Ze heeft een hartje op haar wang en er gaat een traan door haar hartje heen. Je laat het nu los, je laat dat gaan. Je laat het oude van het verleden los. Want het is tijd om feest te vieren. Alles is aan het vernieuwen in je leven. Je gaat ontzettend snel.
Je ziet hier ook de donkere wolken zijn aan het verdwijnen. De zon gaat weer schijnen. Het wordt ook een hoge tijd dat de zon weer gaat schijnen, want het is de laatste paar dagen weer heel erg koud. Dus als nou in jouw leven iets aan het veranderen is, zet het dan in de beschrijving van de video. Ik vind het heel belangrijk om te horen hoe het met jouw verandering gaat. Verklaring gaat voor de keizerin in het universum. Voor dat loslaten. Voor die snelheid. Tijd om feest te vieren. En je hebt hier de 10 van zwaarden. Zo mooi afgebeeld in dit dek. Je ziet hier een vrouw en ze zit hier en ze heeft haar hand op een doodskop. Dat wil zeggen, met iets ben je helemaal klaar. Iets is helemaal weg uit je leven. Dat komt ook nooit meer terug. De 10 van zwaarden is iets waar je helemaal klaar mee bent. Je hebt dat losgelaten. Je staat in dat dubbele succes van de keizerin. Totale vernieuwing in je leven. Het is tijd om feest te vieren. Je gaat ontzettend snel. Doordat je iets loslaat, dat je ergens mee stopt. Want je hebt een nieuw zaadje in jezelf geplant. In die pure liefde. Het is tijd om die oost binnen te halen. Je gaat ontzettend snel, want het is een einde van een cyclus. Want je hebt hier de koningin van de munt. En de koningin van de munt is een hele mooie energie. Dus ook wel een zakenvrouw. Iemand die investeert in zichzelf. Hele mooie energie. Dus je bent aan het groeien, je bent groter aan het worden. Omdat je een hele mooie investering in jezelf hebt gedaan. En het is tijd om die oost nu binnen te gaan halen van wat je in jezelf hebt geïnvesteerd. Want je staat in de kracht van een keizer. Je bekijkt alles van links, van rechts, van boven, van onder. Je staat in die volle liefde. En je hebt hier de hoge priesteres. Je luistert dus heel goed naar je intuïtie. Dit is de intuïtiekaart. Ze zit hier ook en ze heeft een boekrol op schoot. En luisteren naar de wijsheid en de kennis van je innerlijk zelf. Daar zit alles in. Die vertelt je altijd de waarheid. Die vertelt altijd wat je moet doen. Welke nieuwe richting, welke nieuwe pad je moet volgen in je leven. En soms lig je daar wakker van. Omdat je je zorgen maakt over die nieuwe toekomst. En je staat aan dat grote nieuwe begin in je leven. Voor dat grote succes. Want je hebt de schuldknaap van de munt, of van de bekers. Zo, of dit succesvol is. En je begint spontaan te boeren, dus er moet heel veel worden losgelaten. Ja, want je ligt er wakker van. Het is heel belangrijk dat je nu even in gesprek gaat met jezelf. Je ziet hier een vrouw, die zit hier bij de waterval. En die waterval zijn emoties. Er moeten emoties worden losgelaten. En ze zit hier bij die waterval en ze heeft een beker in de hand. En in die beker zit een vis. Dat wil zeggen, je moet gaan praten met je innerlijk zelf. Met dat kleine stemmetje in jou. En door in gesprek te gaan met jezelf komen er allerlei dingen aan het licht. En dan komt het allemaal in de zon te staan. Want je hebt hier de lovers onder de zon. In de pure kracht. In de volle liefde voor jezelf. Je doet dus iets uit volle liefde voor jezelf. En daardoor verandert je leven. Totaal. Want je hebt hier nog een keer die Ace of Pentacles. Je staat in dat grote succes. Dit zijn die zaakjes die je in jezelf plant. In geld gezien is deze reading een overvloed aan geld dat naar je toe komt. Want je staat in dat grote succes. Je doet het allemaal voor jezelf. Want je hebt hier de Ten of Pentacles. In dat grote succes staan. Heel hard werken aan je grote succes. Je hebt de ridder van de zwaarden. Dit is de ridder die ervoor gaat. Met getrokken zwaard recht op je doel afgaan. Iets willen. Je wil dus iets heel erg graag. Je wil die grote verandering in je leven. Want je bent de dwaas. Je gaat een nieuw begin maken in je leven. Je maakt er een hele duidelijke keuze over. Je manifesteert die nieuwe toekomst voor jezelf. Want je hebt de Hierophant. En nog een keer de Lovers. Onder de sterrenhemel. Dit is een dubbele bevestiging. De Hierophant. Het zijn twee mensen die staan tegenover de universe. Dus je werkt samen met de universe. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Je werkt samen met de universe om iets te bereiken in deze wereld. En je doet dat uit volle liefde. Want ook in deze kaart zie je twee mensen in de volle liefde met elkaar onder de sterrenhemel.
in die pure kracht. Totale verbinding. Totale verbinding met jezelf en met de universe. Dus alles wat je nu doet, doe je uit die grote verbinding met de universe. Je doet het samen met de universe. Je gaat ervoor met getrokken zwaard. Nog een kaartje universum en dat doen we even met het Gulden Staroldek. Voor het samenwerken met de universe in die volle liefde. En je hebt de Tree of Life. Jij bent de Tree of Life. Oh, zo'n mooie energie. Je ziet deze Tree of Life. Van boven is het groen en onder is het groen. Je staat in die volle kracht. 3 vogeltjes in de boom. Dat ben jij in jezelf in de universe. Je werkt dus continu samen met de universe. Al je chakras zijn in lijn. Zo'n mooie energie. Dit is een kaart nummer 5. Een 5 is verandering en het is een 7. En 7 is het geluksnummer van de universe. Je werkt dus samen met de universe voor dat grote succes. En je gaat ervoor. Met getrokken zwaard ga je voor die nieuwe toekomst. Want je werkt er heel hard aan. Aan dat grote succes. Aan dat grote succes in je leven. Want je hebt de nieuwe dag en het bericht. En er komt een bericht naar je toe. Een heel belangrijk bericht. En je hebt de stad. Kaart nummer 19 is een 10. Hele mooie energie. Je ziet hier een stad en die stad is helemaal verlicht. In die pure kracht. Een nieuwe dag in je leven. Hele vurige energie. En er komt een bericht naar je toe. Een heel belangrijk bericht. Een deze dagen komt er naar je toe. Ook vertel in de beschrijving van wat voor jou dat nieuwe bericht is. Wat er in je leven komt. Want je staat voor die nieuwe toekomst. Je ligt er soms wakker van. En dat is een hele succesvolle nieuwe toekomst. Want je staat in het licht van de universe. Je gaat in gesprek met jezelf. En je hebt onder de loep nemen. Heel belangrijk dat je jezelf onder de loep neemt. Dat je dingen van jezelf in het licht zet. Hoe meer je dingen van jezelf in het licht zet, hoe ruimer en vrijer alles wordt in je leven. Want je staat in de kracht van een keizer. Een nieuw begin in je leven. En je luistert heel goed naar je intuïtie. Bij elke stap die je maakt. Want je hebt hier de roerende zweep. Dus een 11 op je levenspad zijn. Dat is dingen van tevoren weten. Als je heel goed luistert naar je intuïtie, dan weet je precies welke kant je op moet gaan. En kan je deze dingen vermijden in je leven. De roerende zweep. Nog een kaartje in de bed. Voor intuïtie. En je hebt nog een keer de oostkaart. Dus het is tijd om die oost binnen te halen. Wauw, wat een prachtige energie. Hier ziet hij een slang en die staat op het punt zijn eigen staart op te eten. Dan wordt het een 8. Het infinity teken. Het altijd doordraaien in dezelfde cirkel. In de pure liefde. Het manifesteren. Allemaal appels om je heen. Je gaat die oost binnenhalen. Van wat je in het verleden hebt geplant. Want je hebt geïnvesteerd in jezelf. Een hele cyclus is klaar. Het is tijd om die oost binnen te halen. Want je staat in vuur en vlam. Voor die nieuwe toekomst. Want we hebben hier nog een keer de oost binnenhalen. Het is niet te geloven. Het is een 10. Het is tijd om die oost binnen te halen. In dat grote succes. Al die investeringen die je in jezelf hebt gedaan. Om jezelf groot te maken. Want je staat in de kracht van de keizer in. Allemaal vernieuwing. Het is tijd om feest te vieren. Je hebt iets losgelaten. Je hebt iets laten gaan. Iets is helemaal klaar in je leven. Zo'n mooie energie. Want je hebt hier de donkere wolken verdwijnen. Zo'n mooie energie. En ook weer hier een dubbele bevestiging. Ook bij de 8 van staven zie je diezelfde energie. Die donkere wolken verdwijnen. Alles is aan het veranderen in deze wereld. Omdat jij bent veranderd. Omdat jij in de kracht bent gestaan voor jezelf. In die pure kracht. Je hebt iets losgelaten van het verleden. En je luistert nou heel goed naar je intuïtie. Want je ziet hier ook weer 3 vogels in de lucht. Dan ben jij je in zelf in de universe. Je werkt dus continu samen met de universe voor die nieuwe wereld. Voor jouw nieuwe wereld.
Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooi weekend van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.